Goedemorgen, leuk dat jullie weer kijken naar deze vlog. Het is donderdag. Ik denk elke keer dat het vrijdag is, maar het is donderdag. Morgen is studiedag namelijk. En vandaag is de laatste dag van de intocht. Sarah is op school. Ik heb mijn Goosecraft jasje aan. Shirtje van Envy, broek van Connection en laarsjes weer van Doen. Ik heb ook al boodschappen gedaan. Ik heb bloemetjes gehaald voor Sarah voor vanavond. Die heb ik al in een vaasje even net gezet. En ik heb crackers gehaald. Deze voor een van de papa's die elke avond meeloopt vanavond. Fanta. Nou, dat is ook aardappels. Die ga ik er niet meer uittillen. Rommel. Bananen. Dus kom ik de ochtend niet door. Thee. Kan ik ook niet zonder. Dus vanmorgen. Frikandella. Roketten. Aardappelpartjes. Deze zijn echt heel lekker. En nog melk en groente vanmorgen had ik nog in de vriezer. Want uit zwemles moet ik altijd iets hebben wat gewoon even snel is. Dus ik ga het even opruimen en dan even snel wat dingetjes doen. Dan mag ik zeggen alweer gaan ophalen. Want het is al best wel laat ondertussen. Ik ben ondertussen thuis met Sarah en we gaan een beetje rustig aandoen. Want vanavond is het lopen wat later. Dus we gaan even een filmpje kijken. Ja, je nieuwe tante, die komt al heel erg omhoog. Ja, ik heb je nog een wiebeltant. Dus ja. Ik ben nog steeds juffrouw wiebeltant. Yeah! Ik noemde altijd juffrouw wiebeltant sinds de eerste tand los zat. Ja. En we gaan nu even een filmpje kijken op Netflix. Ik heb een wasdraai, dus die moet ik zo ophangen. Dus we hadden bedacht. Zo ziet niemand mij meer. Ja, hij zit los, we weten het. En dus we doen zo samen even gewoon gezellig te wasbangen. Ik vind dat altijd heel erg gezellig om het samen te doen. En ik heb nog een paar dingetjes die ik moet doen. Dus we gaan gezegd, we doen elke keer gewoon een pauzetje. En dan gaan we samen in huis verder en samen een filmpje kijken. Kom schat, nee even wachten. Ja. Oh, ga je naar zoeken? Wacht, ik weet wat al wat. Welke wilde je dan? Nee, ik weet wat. Wat ga je intikken? Moet je zo bij? Nee, niet twee. Ja, maar je drukt per ongeluk twee. Je hebt wel verschrikkelijke ikken. Die is wel heel erg leuk. Of de emoji-film. Heb je die al wel eens gezien? Ja. Die is wel heel leuk, hè? Wolfbone. Ja, ja. En dan de Despicable Me moeten we ook nog een keer samen kijken. Nou, we gaan dus de emoji-film kijken en dan zo de was hangen en dan verder. En het is wel lekker om even te liggen. Ik ben zo druk geweest de afgelopen dagen, dus het komt me eigenlijk best wel heel Sony. Goed uit. Sony? Sony? Dan is de film in samenwerking met Sony. Ik heb echt een mega gezellige geslaagde middag met Sarah gehad. We hebben Envy gekeken en we hebben samen het huishouden gedaan. Dat was zo leuk. Nu al aan het koken. Ik ga spaghetti carbonara maken. We eten heel vroeg, omdat we kwart over zes moeten verzamelen. En dan moeten we natuurlijk heen. En het andere verzamelpunt is in de buurt, maar nu moeten we een stukje verder. Dus ik vind het wel fijn als we dan tijd hebben gegeten. En ik heb er best wel veel zin in, die intocht. Sarah ook. Hij is wel lekker ook gerust nu. Dat is mooi. En het komt helemaal goed vanavond. We zijn er klaar voor. Sarah is de rugzak aanpakken, want als ze heel veel moet sjouwen, kan ze het in de rugzak doen. Oh, heb je unicorn opgedaan? Terwijl Snow Marco belt net en er is een ongeluk gebeurd en een storing en weet ik wat. Wat is er dan gebeurd? Ga ik je zo allemaal vertellen. Dus die staat helemaal vast in het verkeer. Dus die weet niet of hij het redt. De tractatie dondersteen die we verder hadden, die heeft mijn broertje net opgehaald. Dan zijn ze daar in ieder geval al. Als hij het dan nog redt om daarin te komen, haalt hij ze even bij mijn broertje. En anders moet mijn broertje even helpen dat ze bij de goede mensen komen. Heb je er zin in? Dus we gaan nu naar de auto en weer naartoe. Ik heb het drie.
we zijn net begonnen. Ja. Jullie zijn een paar dolly-steentjes. Je staat op de zon. Hey, hoi. Je loopt helemaal vol. En je tas zit ook nog. Ze is klaar met lopen. Die heeft hele mooie bloemetjes. En die is een beetje verwend. Want die heeft nogal veel snoep. Ja. Het is echt mega veel. Deze vind ik zo leuk. Ja, en mijn tractatie. Ik heb één bloem. Kijk, jou versus mij. En jij. Ik heb een heel dankbaar, blij meisje op bed gelegd. En ze is zo blij en ze is zo verwend. En echt helemaal leuk. Terwijl echt balen. Vroeger kregen we de medailles altijd na het lopen. Maar het wordt tegenwoordig hier niet meer door de scholen georganiseerd, maar door de bewonersvereniging van de wijk. En die hebben de ceremonie morgen gepland, maar we kunnen niet en heel veel mensen kunnen niet. Dus dan kan ik hem maandag op een kantoortje ergens ophalen of zo. Het is wel echt heel jammer dat het zo gaat. Maar goed, so be it dan maar. En nu ben ik bezig, ben de foto's aan het inladen en de filmpjes. En dan kan ik de vlogs van de afgelopen 4 dagen editen. Daar ben ik gewoon niet aan toegekomen nog. Dus ik moet wel even flink doorwerken. Maar ik moet wel zeggen dat ik het echt heel erg leuk vind nu. Want dan kan je alles zien en dat blije gezichtje weer. Dus ik vind het echt nu voor mezelf mega dankbaar werk. En ik heb honger. Nou, what's new? Dus ik ga even de beelden van de eerste vlog die ik moet doen inladen. En dan ga ik even zoeken wat ik... ondertussen voor eten kan maken. Ben ik klaar mee voor vandaag, dus ik ga lekker mijn bed in. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren hierna of hieronder. En zie ik je morgen. Doei!